want die gaat terug naar Lara. Jij moet het volgende liedje aanvullen. Dus zeggen wat dat er komt. Goed? Oké. Just... Puntje. Ik weet het niet. Je weet het niet. Het heeft te maken met dansen. Ik ga naar jouw tegenkandidaat. Weet jij het? Just... Ik weet het toch. Je weet het toch? Maar ik ga eerst... Maar nu mag Denk ik. Silke mag nu eerst antwoorden. Weet jij het, Silke? Nee. Je weet het niet? Oké, Lara, dan mag je toch nog even gokken. Just fair. Okay. Alrighty, yep, say okay. Alrighty, yep, say Dat is heel mooi gezongen, maar dat was niet het woord dat wij zochten. We zochten just dance. Het is wel moeilijk, precies, hè? Ja. Het is moeilijk. Oké.